Het waaide het weer een hele storm. In het watergebied een Huddewind krijgt 600 zon. En dan is dat een waarschuwing voor de watersporter. Ja, en vierders, de bewolking weer. Er zijn zelfs een paar buikers actief. Maar wel prachtige wolkenpartijen, prachtige loften en een keer prachtige foto's maatje. Joen en vannacht. Opkledend waar. Stadig wordt het helder. Temperaturen 6 graden op het verste loon. Op de eiloon 9 of 10 graden. En nog altijd een stevige wind in het watergebied. Vrij krachtig of krachtig uit westelijke richtingen. Letter wat meer zuidwest. En dan zetten we op naar morgen. Morgen wordt een dag mooi droog waar. Positief is ik, de zinnen. Die had 4 de oerhoorn. En de temperaturen, zandje 18 graden op de eiloon. Zijn 20, 21 graden op het verste loon. En dan hebben we het door simmerwarmte. De wind zie ik het staren gewoon wat meer het eerst west-zuidwest. Letter het zuiden op. En in de joentijd en in de middag letter het oosten zelfs. En die zal zwak of matig wezen. Bol, we zetten terug naar het vooruitzicht. Tongetje, een flink warme dag, 23, 24 graden. Hoe dag denk ik nog krijg droeg in de joen in de nacht een tongerbui. Een krachtige wind uit het zuiden waait. En dan vreed en sneeuw. 2 dagen mooi bewolking. Maar vooral op vreed perioden met reën of buien. Sneeuw, de flink droege perioden. Misschien nog wel een beetje zinnen. Voor alles wat georganiseerd wordt, hoe dag in meest of heel droege dag. De temperaturen zijn 17 graden en nog altijd een west-zuidwestenwind die matig en krachtig is. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.